106.7 FM. Samen delen. Na je weg de papi e bariso. Samen delen. Udo na je mek de winkel e crazy. Anita, ben je ready? Ik ben helemaal ready voor mevrouw King's Flower. Ja, en ze is ook aan de lijn. Goedenavond, welkom in de uitzending. Goedenavond, prachtige dames. Zo, wat een lekkere pokoe heb je toch? gemaakt, missie. Heel heerlijk. Ja, maar Renate, we kennen je niet met de Kaseko, dus vertel ons, hoe is die samenwerking gekomen met Jackie Famiri? Ja, inderdaad. Het is voor mij ook heel nieuw. Het was eigenlijk is het begonnen bij Duet Estafette. Ik weet niet of je dat kent. Van Gloria Bossa op Facebook. Om toch de mensen die in lockdown zaten in Suriname, maar ook gewoon de diaspora, die ook te maken had met de coronamaatregelen, blijf thuis. Om toch de entertainment, zeg maar, in de huiskamer bij de mensen te brengen. En het was eigenlijk meer op verzoek van Gloria. Die vroeg mij, want het was de laatste Duet Estafette en het was mijn beurt. En die vroeg mij van, wil jij een Biggie Pokoe zingen? Ik dacht zo, hoe ga ik dit doen? Ik heb nooit Biggie Pokoe gezongen. Ja, we zingen allemaal Biggie Pokoe thuis in de badkamer, zingen we mee. En ik dacht, mijn god, hoe ga ik dit flikken? Ik zeg, ik ga mijn best doen. Dus ik heb mijn Mattie Regilio Korendijk gebeld, Caro. Want ik ken hem ook, heel veel projecten met hem samen gedaan. En ik zeg, hey Caro, help me out. Ik heb een Biggie Pokoe nodig. Wat heb je voor me? Wat kan je voor me doen? Kun je een medley voor me samenstellen? Iets. En toen kwam hij dus met deze productie, met dit nummer. En heeft het voor me opgestuurd. En ik ben dat gaan repeteren, gaan oefenen. En binnen 4 dagen had ik hem. En ik heb er een hele mooie act van kunnen maken op Facebook. Zodat de mensen daarvan konden genieten. Dus zo is het allemaal begonnen. Oh, dus het staat op die Duet. Oh ja. En volgens mij heb ik die laatste gemist, hè? Ja, dat was op volgens mij 27 juni, als ik me nog kan herinneren. Met een Nico of een Leo? Wat zeg je? Met een Nico, juni of juli? Juni, met een Nico. Oh, dat was oké. Ja. Dat was toen de laatste. En maar goed, omdat ik ook zulke mooie reacties kreeg van mensen. Want ik kwam met al mijn kotto en al mijn pram kwam ik. En mensen zeiden van, ja, poké haar, ja, poké sweetie. Kan je nog meer van dit soort nummers doen? Dus toen dacht ik, weet je wat? Ik ga dit gewoon opnemen. En dan kunnen mensen het draaien wanneer ze willen. Kunnen naar die clip kijken wanneer ze willen. En ik moet eerlijk zeggen, normaal als ik een productie van mezelf achteraf weer moet beluisteren. Dan heb ik daar niet zoveel zin in. Als ik eenmaal iets heb afgemaakt, dan luister ik nooit meer terug. Ik ben ook zo iemand die niet naar mijn opnames gaat luisteren. Wel gewoon om te kijken van, hé, wat gaat fout? Wat kan ik beter, wat kan ik verbeteren? Maar niet van, ik moet het nummer nog een paar keer horen. Nee. Ik heb hem gereleased. En ik was er eigenlijk klaar mee. En ik dacht, hé, wat gebeurt er? Er kwamen allerlei reacties binnen. Ik dacht, hé. Hoe klinkt mijn stem? Ik had echt zoiets van, jeetje, mijn stem klinkt misschien niet echt compatible met Biggie Pokoe. En dan, nee, je stem is goed, ik vind het mooi. Hey, Harry, hey, Wanda. Dus toen kreeg ik ook wat meer zelfvertrouwen. Van, oké, dit is goed, dus we gaan het gewoon doen. Ja, ik vind het ook, ja, het is lekker, het is erg lekker. Volgens mij had Cheryl het vorige week op repeat in haar huis. Cheryl had het vorige week op repeat. Gelukt, en ik moet zeggen, ik heb er ook geen moeite mee. Elke keer wanneer ik het beluister, dan merk ik ook met name ergens midden in het liedje, vooral dat stukje van Alanga matete, hoppo meke misiu zo. Dan ga ik helemaal los. Denk ik, maar ja man, is fermi man. Maar Renate, maar wat zing je daar precies dan? Ja, je wil het niet weten. Ja, ik wil het wel weten. Alala matete, op een beetje. Alanga matete, niet gado. Die lange man aan het luisteren dan. Mijn dochter is niet thuis. Alanga matete. Alanga, ik ga even in het Creoolse, want het is ook kans. Het is eigenlijk alanga matete op meke misiu. Dat is zeg maar hoe je dat zegt. Nou, maar in het Creools is het
Alangamang, T, Oppo, make me see you. Dus, hij is te midden van een heleboel mooie vrouwen. En dan praat hij tot Johnny van, hey Johnny, van waka. Er zijn nu een heleboel vrouwen, Oppo, make me see you. Oppo. Oh, Anita. Dat Chuck Norris. Ja, toch? Dat Chuck Norris. Oh mijn god, als ik blank was, zou ik blozen. Oh ja? Is je toch weer, zie je Cheryl, waar je wat dingen zeggen, we pieren boven naar een brandkant. Maar we dansen, blank, maar utrana, maar we dansen alla pokoman, ne artista de pokoman is zingen. Maar dit soort dingen We zingen luisteren wel hoor. We luisteren wel, want als ik het niet weet, dan bel ik Cheryl. Check maar dat Cheryl wat zingt. Dan hebben we nog een paar andere mensen die we vragen. Soms krijg ik een hele uitleg. Check maar dat tang, dat zingt het zo. Ja. Maar dat is wat hij precies zingt. Dus hij praat op zo'n Johnny man van nee. Wat kan je? Zo'n mooie vrouw, ja, op met me see you. Ja. Shonta Sawani Miba. Misschien zou ze me wel willen als ze jou ziet. Oh. Nou ja, maar het is samen delen. Ja. Dus het is Ja, maar dat is nou begin, hè. Als samen delen, dan begin zijn vier componenten. Kijk hoe je mij helemaal hier... Nee, maar ja, ik zit te denken van... Ja, één voor een takagama met elkaar op en weer samen delen. Ja, Lassie. Ja, samen delen. Hij loopt een beetje te chansen. En hij heeft de kamisa aan. En van, joh, kom met Kemisiu. Zo'n Sawaniba, misschien zou ze me wel willen. Dus dat zo lekker. Dus dat heeft die... Regilio heeft je dat allemaal uitgelegd? Nou, dat hoefde niet, want ik ben zelf half Alkaan. Heel veel mensen weten dat niet. Nee, mijn moeder is gewoon Mijn moeder is overleden en mijn vader is Alkaans. En ik ben zeg maar vanaf kind af aan heel betrokken geweest in het gezin van mijn vader. Dus ik ben ook met mijn zusjes en broertjes van vaderskant. Ik ben de oudste. Dus ik was de oudste, 6 jaar was ik enig kind. En ik ben met ze opgegroeid. Dus ik heb de taal ook meegekregen. Want alle vakanties was ik bij mijn vader. We deden heel veel leuke dingen samen. Dus ik ben zo wat geïntegreerd in het Alkaans. Ik kan niet echt die originele, hele oude Alkaans. Maar de basis kan ik wel. Ik spreek het wel met een bepaalde accent. Maar ik kan het wel begrijpen. Maar over Alkaas gesproken, toch? Alkaas heeft een soort sexiness, hè? Ai, boy, weet je toch? Je weet wat ik zeg? Gek is van Alkaans. Wanneer ik Alkaans met haar praat, wordt ze helemaal gek. Ja, het heeft wat. Het heeft een soort sexiness. Weet je, ik weet niet hoe het zo zakkerig is. Dus dat je denkt van, ga door. Ja, het heeft swag. Want de tieners zouden zeggen, het heeft swag. Het heeft chaipi swag. Ai, hallo. Chaipi ken ik sinds het liedje van Kenny B, want meer wist ik niet. Ik vind het ook heel mooi, want ik spreek het niet zo vaak. Dus als ik met mijn zusjes praat, dan zeg ik ook, willen jullie papa's taal met me spreken? Willen jullie Alkaans met me spreken? Zodat ik het ook weer een beetje kan updaten. En soms lachen ze me uit van, zei taki dem, ja, sabi zei taki, hè? Maki? Ja, sabi taki, atongo mo? Nee. Jabif doa sani dat katongotang. Ja toch, daarom. Dus op die manier probeer ik het. Dus ik versta wel hoor, ik begrijp wel wat hij zingt. Dus dat kon ik wel ontcijferen. Wat Frankie daar zong. Dus, en ik moest erom lachen. Ik dacht, mijn god toch. Als je het niet weet, dan zing je dat mee en dan dans je dat mee. Maar er zitten heel veel leuke, sexy dingen gebeuren. Maar het is muziek, hè? Ik bedoel, ik kan nog een heleboel bompen rijden. En zo net hadden we ook nog een stampertje gehoord. Zeker. Stampertje en Moxie Scooby-Doo. Dus ja, moet kunnen. Hoe je het ook omschrijft, hè? Ja, moet kunnen. Maar eventjes, ga jij nog vaker in dit genre blijven zingen? Nou, als ik kijk naar hoe het ontvangen is, en het is intussen 3 weken geleden, moet ik zeggen dat er bij mij toch wel het gevoel kreeg van, dit kwam op mijn pad. Het was niet echt iets waarvoor ik zelf gekozen had. Het kwam echt op mijn pad. Misschien wel leuk om even Renate Boos-Castico, even weer wat anders. Ja, sowieso. Want ik bedoel, ik ken Renate Koningsbloem van Apenti. Dat ik op de radio hoor dat ze meedoet aan Songfestival. Klopt. Als je me zou zeggen, hoe zit Renate... Is dat maar via het Facebook? Nou, dit toch dus hoe de best... Ja, niet voor het verleden festival heb ik toen gewonnen, ja. Ja, en we kennen Renate Koningsbloem van Songfestival. En dan zingen ze meestal ballads. Dus toen ik hoorde dat je een Biggie Poco was, was het toch wel dat ik dacht van, oké, dat is weer iets anders.
Ja, precies. Nee, maar weet je wat, je moet soms als artiest moet je ook een beetje veelzijdig zijn. Hè? Je niet beperken op één genre. Dus ik ben eigenlijk meer golden oldies, maar niet zomaar golden oldies, want je hebt verschillende soorten golden oldies. Ik ben iemand echt van de 40, 50 jaren golden oldies songs. Dat zijn de songs waarmee ik ook ben opgegroeid. Vroeger hadden we noem je dat? Die parties, soulparties thuis, weet je wel. Dan stond er voor de lichtbak, had mijn oom dan van DJ Rico, weet je, DJ dit. En dan moesten mensen betalen van de buurt. En het was alleen maar golden oldies. Dus ik ben door mijn oma opgevoed. En ik ben tussen mijn tantes en ooms opgegroeid. Dus ja, die hadden alleen maar soulparties. Dus Aladdin Pokoe. Ik zat binnen als klein meisje met Arkie Aladdin Pokoe. Dus ik ken heel veel oude hits. En daar is mijn liefde voor soul ontstaan. En ik ben ook met gospel opgegroeid en met blues en jazz. Maar je zal me meer blues, soul of gospel horen zingen. Als ik een optreden heb, dan probeer ik die 3 verschillende soorten muziek in mijn repertoire, zeg maar, toe te voegen. Voor ieder wat wil, weet je. Nou, maar ik even terugkomen op je videoclip. Vrouw, ik change de stijl hier, hè? Het zijn er maar 3, hoor. Het zijn er maar 3, maar van mange change in beeld, dan lijkt het alsof het... Iedereen zegt me van, zoveel stijlen heb je aan. Nee, je moet goed kijken, het zijn er maar 3. Ja. Nee, maar dat is mooi. Ja, gele zo met een grote, met Ace One Shoulder. Ja, klopt. Nee, One Shoulder. Die strook is zeg maar aan één kant. En dat is mijn vriendin Inge Design. Ingrid Hornberg, die maakt heel wat mooie Ingrid. Ingrid is ook maar City Hard, dus maak geen dingen. Ingrid Hornberger is geweldig. Ja, die maakt hele mooie kleding. Hele mooie kleding. Ja, als je weet wat ze allemaal niet doet, ze tovert, ze krijgt het in haar hoofd en ze gaat iets maken. En prachtig. Als je ook even, mensen kunnen ook naar, ik maak reclame voor de rol. Oh ja, je gaat het betalen. Send die rekening. Ja, dan zit op Facebook, hè, Ingrid Hornberger. Nou, het is de prachtigste dat je er ziet. Iedereen kent haar bijna als ze in een Afrikaanse setting vegen. Afrikaanse setting? Ingrid, ik wil niet vervelend zijn, hoor. Miss King Flower, Mino doe ferry. Ik zei je één ding zeggen, toen wij tieners waren en op het school 18, 20 zo. Wanneer die Smally bleek het op een catwalk. Wat dacht je? En dan deed ze het zelf, hè? Ja. Zo, met zulke... precies, een catwalk was Cheryl. Niet normaal. Ja, en dan waren we jong, hè? Potenkong, echt. Ja, bij Sitco, echt, hè? Code ja, zeker. Hij heeft een mooi figuur. Het zijn een soort femme fatale, hè? Ik ben ook zo iemand van, ik vind... Als vrouw moet je je vrouwelijkheid ook echt benutten en ook echt laten zien, hè? Hoe prachtig je eruit kan zien. En niet zozeer voor anderen, maar ook voor je eigen zelfvertrouwen. Van, ik mag er zijn, ik zie er lekker uit, ik zie er sexy uit, ik zie er mooi uit. Weet je? En dat is heel goed voor je zelfvertrouwen, heel goed voor jezelf. Ja, maar dus dat Ingrid zit hier ook al. Ja. Ze belde me gelijk, want ik had er niks gezegd. En ze keek naar die clip. En ze belde me tussendoor. Ze zegt, hey, wat heb je aan? Ik zeg, je hebt het gezien hier. Niet zing. Voortaan maak ik al jouw kleding wanneer je videoclip gaat maken. Hallo, ook een clip. Zeg ik ook met clip. Ja, ook met clip. Ja, met clip. Dus ik heb gelijk sponsoring gevonden. Ik had niet zitten met reclame Guy, dus je weet het. Ingrid, ik kom ook bij die app en dadelijk. Ingrid, ik wil ook een clip maken. Het is geweldig. Ja, het is waar. Mensen kennen haar ook, hoor. We gaan ook bij haar mooie dingen maken. En ze kan het gewoon. Ze is gewoon voorgeboren. Ze is een geboren talent. Ja, en Miss King Flower, jij bent ook een geboren talent, zingtalent. Ja, je zal ook nog andere talenten hebben. Dat zeker weten. Ik ben gezegend. Laten we het daarop houden. Ik ben gezegend. Maar, gewoon nog een paar kassekos maken, mevrouw. Ja, man. Heerlijk, man. Als jij dat zegt, neem ik het als een groot compliment. En dan ga ik zeker weer over nadenken. Niet te lang. Want anders raak je ook weer in de vergetelheid. Dus je moet het idee een beetje fresh houden. Dus ik ga checken met energy. Dat er wat we gaan doen. Ja, man, keep the same energy. Ga gewoon ermee door. Het is gewoon lekker. En zeker omdat we misschien de komende tijd weer
visuele dingen willen zien, omdat we binnen moeten zitten vanwege Corrie, dan willen we dansen en dan kunnen we echt genieten. Dus doe Ja, je ding. zeker, zeker. Weet je, maar ook wat het ook is. Het is ook dat we hebben heel weinig, want dit is ook de gedachte erachter is ook om meer Surinaamse vrouwen ook te stimuleren om ook Biggie Pokoe te gaan zingen. Want voor de mannen reed ik hier. Maar toch? Vroeger had je oma Toto, oma Prisiri, dan had je Norma, en dan had je, hoe heet die ene die overleden is, Sister Achie. Die ene. Voor de rest is het heel marginaal. Ik vind dat we gewoon, wij kunnen dat gewoon. En je moet het gewoon durven. Maar die mensen van de Tri, wacht even. We gaan je onderbreken, want we hebben een Trangarugi die op dit moment, een jonge meid, 35, zij doet het echt geweldig. Okay. En natuurlijk Lelle. En dan heb je ook nog de Three Horses, zingen ook vrouwen voor. Die ken ik. Ja, man. Dus ik bedoel, de vrouwen komen. Oké dan. Ik was er niet van op de hoogte. Geweldig. Geweldig. Maar hoe meer vrouwen, hoe meer vreugde. Ik vind het geweldig. Ja, precies. Ja, toch? En wij vrouwen, we kennen die touch toch? We weten dat. En no kan voor dem man nothing niet. Look, mevrouw, is dat zo kutrobi? Kutrobi no. Enkele mocho dit, mocho dat. Nee, we gaan die mannen nu zetten in onze tekst. Gaan we ze bewerken. Je bent een echte mochopa. Je bent een echte mochopa. Ja, toch? Hoi. Je geeft me ideeën. Je triggert. We verwachten veel van je. Ja, ik ga schrijven. Je triggert mij om gelijk iets te gaan componeren. Oké. Anita, we gaan er volgen, hè? Ja. Je wil niet weten, wij bemoeien, we dikken en we volgen alle mensen. Hij gewoon zo'n channel heb je gezien. Ik ga zeggen dat jullie mij ook beïnvloed hebben. Oké, nee, we houden je eraan. En weet je, we zijn meer dan alleen radio. Zoals Anita zei, Corrie, Jensa Sani Wampchi, zo. Maar zodra Corrie de koffer heeft genomen en historie wordt, dan de Renato, we gaan je bellen, we gaan je nodig hebben. Anders zo Anita. 100. Oké dan. Hey, en dank je wel voor zoveel vreugde in mijn woonkamer. Dank je wel ervoor en in heel veel woonkamers. Alle liefde gedaan. En ga vooral door en een fijne avond. Dankjewel. Nou, veel luisterplezier en genieten jullie hiervan. En we gaan je pokoe weer draaien. Ja, zeker. Hoor je bedankt voor de support. I really appreciate it. Oké. Bye bye. Bye bye. Bye. Doei. Give me one piece of bread. Say you mama come, misa payo. Mino axio Mariano. Bika no was manolobi na summer delen. Na je weg de papi e bariso. Samen delen. Udo na je mek de winkel e kredide. Samen delen. No one man lobby na samen delen. Samen delen. No one man goji. Samen delen. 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 No one man goji na praat story. Samen delen. No one man goji. Samen delen. Samen delen. Saye mek de papi e kredite. Samen delen. Kabongo delen. 77 FM.